Welkom bij aflevering 6 alweer. We gaan vandaag een workout doen die we al staande doen. Maar als je toch zegt van oh, ik wil er toch nog even bij gaan zitten, dan is dat ook wel mogelijk. Ja, probeer dan een beetje je aan te passen en te kijken wat lukt. We gaan beginnen op de plaats even met stappen. En we gaan eigenlijk beginnen met onze knieën op te tillen. Optillen van je knieën. Heel goed. Of je loopt met je armen mee, of je tilt ze op en je duwt ze omlaag. Ja, dan heb je extra beweging ook in je bovenlichaam. Duw, op. Heel goed. Hou nog even vol. En ook een stukje je voeten van de vloer is al genoeg. Hè? Op een gegeven moment die armen word je een beetje moe. Laat ze dan even weg. Hè? Zie je het wel als een uitdaging. En zet je voeten uit elkaar neer. Zak een beetje door je knieën, maar blijf op. Trek je ellebogen naar achter. Ik laat even opzij zien. Strek in. Strek en in. Maak vuisten van je handen. En dit doen we voor de achterkant van je bovenarmen. Ook wel genoemd de triceps. Sommigen kennen ze ook als de kipfiletjes. Hè? Die een beetje strakker gaan maken. Heel goed. Ga maar door. Probeer je schouders ook een beetje te ontspannen. Dus niet dat je die spanning krijgt op je nekspieren. Heel goed. We houden het nog even vol. Hè? Ga maar door. Achter. Terug. Het is best een zware oefening hoor. Dus je mag ook zeggen, ik ga mijn armen even wat lager. En je probeert toch het strekken en het buigen te doen. Daar gaat het om. Heel goed. We doen er nog 4. 3. Nog 2. En de laatste. Oké, heel goed. Het waren even de triceps. Mag je weer beginnen met je voet een stukje uit elkaar. Zet hem opzij je voet. En je tilt hem op. Op. En als je daar het steuntje van nodig hebt, misschien waar je staat iets van een stoel, bank. Hou daar even aan vast. Hè? Of anders hand op je bovenbenen. Of allebei je armen zij. Achter zijn zoveel mogelijkheden om dit te doen. Dit is een oefening voor je heup. Hè? Klein stukje omhoog en opzij is al goed. Deze zou ook nog kunnen. Handen in je zij. Heel goed. Mooi. Eén geluk hierbij is dat we dadelijk even een wissel maken. 3. 2. En zet neer. Zet eerst je voet even opzij en til hem op. Op. Ik laat weer even een paar variaties zien met de armen. Je kunt ze opzij doen. Extra voor je balans. Heel goed. Doe wat je prettig vindt. Misschien vind je het wel fijn om ze allebei op een bovenbeen te plaatsen. Denk eraan dat je groot blijft. Hè? Kom op, we doen er nog 4. 4 maal. 3. Nog 2. En de laatste. Oké. Schud even je benen los. Heb je wel verdiend. Blijf weer even staan. Doe allebei je armen opzij en draai rondjes. Draai rondjes met je armen zij. Draai. Dit mag je ook een klein beetje sneller. Wat ik zelf altijd prettig vind als een beetje dat ik met mijn vuisten een cirkeltje teken. Dus je kunt wat sneller. Ja, heel goed. Ja, er komt zo meteen een tijd. Een punt dat we naar de andere kant toe gaan. Ja, draai eens maar naar de andere kant toe. Netjes. Heel goed. Blijf draaien met die armen. Hou nog even vol, hè. Het is niet de bedoeling dat je last krijgt van je nek. En dan laat ik heel even zien dat dat hier pijn gaat doen. Laat dan je armen maar wat lager. Heel goed. Train de schouders. Nog 4, 3, 2 en even laten hangen je armen. Ja, je mag nog even zo blijven staan. Want wat je gaat doen is handen laag en hoog op je tenen. En dit doe je heel rustig. Ik noem het zelf altijd gecontroleerd. Beter is dat je er 5 goed doet dan 10 dat je maar half afmaakt. Maak lang.
probeer even op je tenen. En je uit te strekken. Ja. En maak lang. Heel goed. Laag. En op. Zak laag. Ja, jullie doen het heel goed. Ik voel het gewoon. Die doen we nog 2 keer. 1. Ja. En 2. En strek je nog een keer uit. Goed zo. Misschien had je wel gelezen in het begin dat we een attribuut nodig hadden. Pak er dat even bij. Dat kan dus jullie een flesje zijn. Een closetrol. Om het maar even een beetje grappig te houden. Die je kunt doorgeven achter je rug om. Dit is de bedoeling. De bedoeling hiervan is dat je je schouders los houdt en maakt. Achterom, overpakken en terug. Dan mag je ook je eigen tempo in bepalen. Heel goed. En draai. Als je nu nog even 2 keer de ene kant op doet. En hem dan tegenhoudt, doen we even de andere kant op. Lukt het al een beetje om wat tempo te maken? Zorg dat je goed overpakt, hè? Als die zou vallen, de toiletrol valt nog niet zo hard. Draai. Heel goed. Mooi. Nog 4 keer. 3, 2 en de laatste. Je mag hem weer even wegleggen, want we beginnen weer vooraan. Heb je de volgorde nog een beetje in je hoofd? Daar gaan we. Til je knieën op. Omhoog. Strek je armen maar omhoog. Als dit lukt. Anders ga je gewoon door met die andere. Hè? Naar voren. Duw. Duw. Op. Doordat je je armen erbij betrekt, beweeg je nog extra goed die buikspieren. Hè? En buikspieren zijn ook weer heel belangrijk voor onder andere je houding. Goed zo. Heel mooi. Hou vol, hè. Het kan zijn dat je al een beetje lichtjes begint te hijgen. Dan is dat goed. Want dat betekent dat het goed op gang komt. Je hart gaat wat harder pompen. Het bloed door je lijf naar je spieren toe. Ja, heel goed. 4, 3, 2 en 1. Oké, goed. Pak heel even de rust. We gaan door voor de triceps. De kipfiletjes. Uit, in, achter, voor. Ik draai zo meteen weer even naar jullie toe. Maar de bedoeling is dat je probeert iets voorover te staan. Maar nog wel dat je goed je hakken en je voeten aan de vloer kunt laten staan. Hè? Ellebogen naar achter. Let je er wel even voor op dat je niet te veel meezwaait. Nee, je armen. Je houdt je ellebogen achter je. Die zie ik de hele tijd niet. Kom op. We doen er nog 8. 8. 7. Gaat goed. Heel mooi. Nog 4. 3. 2. En de laatste. Oké. Pak even die rust. Heel goed. Ik pak even deze. Draai met je armen. Draai, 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 draai. De ene kant op. Draai maar. Draai terug. Goed. Blijf bewegen. En geef die armen even een paar tellen rust. Heel goed. We gaan door onze benen. Laag. En op je tenen. Strek naar voren. En hoog. Maak je lang. Hoog op je tenen. Ja. Het vereist wel een klein beetje evenwicht, balans en concentratie. Maak je lang. Naar voren. Hoog. Goed zo. Op je tenen. Hè? Mooi zo. Nog 4. Hoog. 3. Op je tenen. En de laatste. En strek uit. Oké. Pak weer even je gewichtje. Zo noem ik het even voor mezelf. Erbij. Achter je rug om langs. En draai maar.
achterlangs. Wil je daar trouwens wat uitdaging in, dan zet je je voeten wat dichter bij elkaar en dan hou je die andere voet een klein stukje boven de vloer. Hoeft niet erg hoog te zijn op één been. En blijf draaien. Ja, dat voel je, hè? Net iets meer je concentreren. Hoeps. En we wisselen even. Andere kant op, andere been. Andere kant op draaien. En draaien. Heel goed. Achterlangs. Hou je bovenlichaam lang. Ja, kunnen er nog 4? Kom maar. 4 maal. Zet je voet gerust neer, hè. Als het te zwaar wordt. Nog 2. En de laatste. Oké, leg hem maar weer terug. We gaan weer vooraan beginnen. Met de knieën optillen. Omhoog. Op. Handen gaan mee omhoog. Misschien had je ze al ingezet, die arm, want je wist het nog, hè. Naar voren. Omlaag. Strek je uit. Daar gebruiken we die armen ook voor. Heel goed. Blijf die knie optillen. Ik ga weer even een heel klein beetje terug. Iets minder hoog. Ja. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké, voeten uit elkaar. Trek je ellebogen naar je toe. En strek ze en buig ze. Strek en buig. Ik doe dit eigenlijk veel liever met dat ik naar jullie kijk. Ja. Goed je borst op. Vuisten maken van je handen, zodat je even wat spanning hebt in die armen. Heel mooi. Heel goed. Opzij. Ik zeg zij, maar ik bedoel eigenlijk naar achteren. Denk aan die ellebogen. Blijven aanspannen. Beetje warm krijgen we het wel, hè? Zorg dadelijk als we klaar zijn dat je goed drinkt. We doen er nog 4. Kom op. 4. Dat kunnen we. 3. 2. En de laatste. Oké, heel even. Je mag best een beetje lopen, een beetje stoppen. We gaan staan met 1 voet opzij. En je tilt je been op. Omhoog. Op. Als extraatje til je je arm op. Oeh. Jezelf een beetje uitdagen door een armbeweging toe te voegen. Nog 4 maal. 3. Zet hem neer en wissel. Andere kant. Op. Terug. Hoog. Dat je dat hier zo opzij voelt, dat is goed, hè? Want daar zit hij. Je heupen. Zij. Ja, nog even. 8 maal. Voer hem even een beetje op. Even extra deze kant. Voor 4. 3. 2. En stoppen is al even op zijn plek, denk ik. Even uitstappen. Terwijl ik dat doe, meteen in spreidstand. En draai met je armen. Wat mij betreft mag je best een beetje je hakken mee bewegen, hoor. Als je wat afleiding hebt van die armen. Vuisten maken van je handen. Blijf draaien, hè? Rondjes. Heel rustig. Kan ook grote cirkels. Draai maar terug. Muziek dient alleen maar even als een beetje afleiding. Je hoeft niet per se op de muziek mee te werken. Heel goed. Hou vol, hè. Voor 4, 3, 2 en 1. We zijn blij dat we de armen mogen. Even los. Geweldig gedaan al tot zover. We gaan omlaag. En op je tenen. Laag en hoog. Kijk voor je uit. En hoog. Laag. En strek. Omlaag. En hoog.
Lukt het je om even op de tenen te blijven staan? Ja, ja, heel goed. Gaan we dat even als uitdaging pakken. Blijf staan. Zak laag. En hoog. Omlaag. Maak je lang. Ik hoop dat jullie ook wel de hakken van de vloer doen, hè? Anders ben je een beetje aan het smokkelen. Klaar. Tik even naar boven iets aan. Reik er naartoe. 2 keer nog. Hoog. En de laatste. En op. Ja, we pakken weer ons dingetje om rond te bewegen. En we houden hem dadelijk voor een extra oefening nog even vast, hè. Zo'n soort van extraatje. Een toetje zullen we maar zeggen. Achterlangs. Ik laat hem nog even zien op 1 been, hè. Dus dan zet je je voeten wat dichter bij elkaar. Een klein stukje boven de vloer is al genoeg. Als je denkt, oh, ik wil het even goed laten zien, dan mag dit ook. Maar let op dat je niet valt, hè. Natuurlijk met je voet wat dichter bij de vloer ben je sneller weer in balans. En wissel, andere kant. Eerst ga ik hem even draaien. En geleidelijk aan dat ik bezig ben, ga ik op dat been staan. Ja. Draaien. Heel goed. Zoveel mogelijk met je bovenlichaam stil. Alleen in die armen. Schouders naar achter en naar voren. Drie. Nog 2. Wat ik al zei, hè. We gaan nog even door. Pak hem weer even in je rechterhand. Linkerhand ook prima. En geef hem achter je hoofd door. En pak hem achterover. Achterlangs. En naar voren. Steek hem door. Wissel van hand. Goed zo. Denk hier nog even aan om je buikspieren aan te spannen. Kun je een klein beetje extra doen door zeg maar je buiknavel in te trekken. Goed zo. Nog 2 keer. En de laatste. En we gaan naar de andere kant nog even. Ja, je bent er nog niet helemaal. Wel bijna. Misschien moeten we het liedje al gaan zingen. We zijn er bijna. Hou vol, hè. Achterlangs en naar voren. Ik ben nu al trots op jullie, dames en heren. En misschien wel kinderen die meedoen. Ja, gezellig. En dat doen we nog even 4 keer. Dat moet lukken, hè. 3. Nog 2. En dan zit het er al op. Oké, hartstikke goed gedaan. Bedankt dat jullie alle afleveringen meegekeken hebben. Tenminste, dat hoop ik. En graag tot de volgende keer.